Nou, wat ga je doen vandaag? Hallo allemaal, het is middag. Net middag geworden en ik ga een lunchje maken. Leuk dat je kijkt. Het is een gezond lunchje wat we heel regelmatig eten, cameraman en ik. Namelijk frittata. Frittata. En dat is een verzamelnaam voor een soort van omelet. En gewoon van alle handen rotzooi erin. Ja, nou rotzooi. Restjes. Ja. Lekkere restjes. Ja. Friet eten we ook wel eens, trouwens. Maar friet. Nee. Nee, dat eten we ook wel eens. Friet en frittata. Laat maar aan. Friet eten we niet. Nee, tegenwoordig nooit meer. Jawel. Hoogschuit. Nog niet. We zitten inmiddels in februari. Zoals gezegd gaan we niet op wintersport, maar gaan wel proberen om tot aan de wintersport waar we niet heen gaan. Heel gezond eten. Precies. Ik doe 3 stukjes ontbijtspek. Die bak ik uit eerst. Want dat is lekkerder. Je moet wel zorgen natuurlijk dat er genoeg in zit, want het is een volwaardige maaltijd. Verder heb ik een half courgette. Beter half dan niks. Ik denk zelfs dat dat nog te veel is. Ik snij de helft hiervan. De verhouding ei-groente en proteïne moet natuurlijk wel goed zijn. Een stukje groene paprika heb ik en een stukje rode. Die gaan ook in kleine stukjes. Kaas, zie ik. Kaasvlakjes. Ja, je moet iets van kaas en vlees. Als je geen vlees doet, iets meer kaas. Een half rood uitje snipper ik ook. Ik had nog een heel klein stukje feta. En ik heb ook parmezaanse vlokken vlees. Ik kom niet eens. Ja. Je weet het nog, met die koude handen. Ja, het is wel... Het is behoorlijk koud. Behoorlijk, ja. Koning Winter is gearriveerd. Wat is het koud, hè? En ik heb ook 2 tomaten nog. Overrijpe tomaten. Hoe rijper, hoe beter. Je kan het zaad eruit halen. Want dat maakt het eitje wel een beetje nattig. En die tomaten worden ook loeiheet. Maar ik doe dat toch niet, ik haal de zaden er niet uit. Ik vind het wel prima als het een beetje sappig is. Hete bommetjes worden, zeg maar. Ja, en je moet hem ook altijd even laten rusten als hij klaar is. Dat is... Nou, snij jij even, ja. Dan zal ik even laten zien hoe wit of dat het hier wel niet is. Buiten. Dat is niet normaal. Het is echt. Lijkt wel. Koning Winter is goed bezig geweest. Zwitserland. Al zeg ik het zelf. De buurman trouwens ook. Er komt een heel nieuw huisje bij. Maar ik weet niet of de buurman dat nodig vindt. Dat vind ik allemaal goed. Nee, dat is waar. Nou, binnenkort zitten we er weer. Hopelijk. Groente gaat erbij. Want die moeten wel ietsje zachter worden. Voordat je de eieren erbij doet. Ik probeer ook altijd een beetje leuke kleurtjes te krijgen. Dat ziet heel kleurig uit. Ja. Lekker hoor. Courgette is natuurlijk het zachtst, dus die kan je wel een beetje groter maken. Hoppa. Ik vind het uitgemaakte spekje altijd wel lekker ruikt. Altijd, hè? Ik doe nog wel ietsje olie erbij. Dat is, zit er niet helemaal in. Nee, mag er niet. En kruiden. Sowieso zout en peper natuurlijk, altijd. Maar ik doe ook nog wat andere kruiden erbij. En vandaag kies ik voor... Nee. Provençaal. Zorg gaat zijn, dat jullie zijn. Hoppie. Lekker. Het is zo jammer dat het niet meer ruikt, hè? Ja, het is net als bij de bloementuin. Heerlijk. Ik krijg er zin in. In de bloemen en in het eten. Ja.
Nou, dit zal je eerder krijgen dan de bloemen. Ja. Dus ik heb rozijnen lekker aangebakken. Nu gaat de tomaten bij en de eieren. En dan zet je het vuur lager en dan dek je hem af. Zoveel zak komt er niet uit, hoor. Ja, ze zitten er nog niet in, hè? Nog een keertje roeren. Ja, je kunt de eieren in een kom doen, dat doen heel veel mensen. Ik doe er daar de specerij bij, maar ik gooi altijd de eieren gewoon erbovenop, want je moet toch alles weer roeren. Ik neem 4 eieren, want het is voor ons alle 2. Hop. Als je de eieren zo wil laat, dan noem je het een shakshuka. En dan doe je de shakshuka. Shakshuka? Japans verkrijgen? Nee, het is Arabisch. Oh. Maar dan is het natuurlijk zonder vlees. In ieder geval zonder varkensvlees. En de groenten wat kleiner gesneden. Nou, mijn Arabisch is niet meer geweest. Nee, hè? Nee. Nou, ik heb dat ook wel eens gemaakt, hoor. Dat heb je wel eens gegeven. Maar niet als zodanig herkend. Nou, alles door elkaar. Het ei bindt alles samen, zoals je ziet. Het vuur gaat laag. Maak er weer één geheel van, zo. Nou, er hoeft niet meer, er zit er genoeg op nu. En de kaas, hè? In mijn herinnering zag het er anders uit, de vorige keer. Hoezo? Gewoon helemaal bedekt onder het ei, of ben ik er mis mee? Ik weet het niet, want misschien had ik toen iets minder groenten. Ja, dat zou kunnen, iets wat meer ei. Ei, ei. Nee, ik doe niet meer dan 4 eieren. Oké. Okay. Dat is... op zich genoeg, dan moet je niet overdrijven. Kezen, met kezen überbacken. En nou, als je een pan hebt met een deksel, zet je de deksel erop. Maar ik heb dat niet bij deze pan. Ik hoor geen deksel. Dus ik doe ooit wel eens een deksel gehad, zo'n glazen deksel volgens mij. Ja, bij een oude braadpan. En die pan is weg, dan mag ik eigenlijk die deksel moeten bewaren. Maar zo kan het ook. Dan laat je hem even op een klein vuurtje, een minuut of 10 mag wel, hoor. En dan het vuur uit en nog even laten rusten voor het beste resultaat. Oké. Okay. Nu zijn we klaar, hoor. Kijk eens. Dan kan je heel veel moeite doen om in 2 op je bord te krijgen. Of je mikt hem in 1 keer op je bord, wil je. Maar, zoals je moeder altijd zei, ik had toch niet heel naar binnen. Maar het is, waar het komt is donker, zijn mijn moeder volgens mij altijd. Dat zei ze ook altijd. Ze zei heel veel van dat soort dingen. Ja. Dus, je wipt hem er gewoon op. Nee, ik ben toch in de war met wat anders. Wat is dat dan wat we wel vaker eten, waar al dat ei overheen zit? Dat is gewoon echt een soort omelet of zo. Ja, dat is dit ook, hoor. Alleen de mate van groenten bepaalt hoe vast die wordt. Als je veel groenten hebt en minder ei, dan wordt het nooit een soort omelet. Maar is die wel gezonder? Oké. Okay. Deze is nog een beetje in shape. Ja, prachtig. Die mag jij. Dank u. Leuk receptje. Het is handig voor lunch of voor diner en zelfs voor ontbijt. En als het koud is, is het lekker warm. Dat ook. Dat is lekker warm lunch. Ik hoop dat je inspiratie hebt opgedaan om je restjes lekker op te maken. En bedankt voor het kijken. En graag tot de volgende keer. Doeg.